Hallo allemaal en welkom bij deze nieuwe aflevering van Capgemini Invent Talks. Vandaag gaan we het hebben over een recente studie naar smart cities. Het rapport heet Street Smart, Putting Citizens at the Center of Smart City Initiatives. Wil je meer over weten? Klik dan vooral ook op de link in de bijlage. Een van de auteurs is vandaag aanwezig om wat van de belangrijkste inzichten met ons te delen. Hans, welkom. En kan je ook wat meer vertellen over de insteek van de studie? In de titel zeggen we al Putting the Citizens at the Center. Dus in dit onderzoek hebben we bewust gevraagd naar de beelden die burgers hebben van smart cities. Hun verwachtingen daarvan. Dat hebben we gedaan door 10.000 burgers in 10 landen in een survey te vragen. Tegelijkertijd hebben we ook 310 ambtenaren uit diezelfde landen gevraagd hoe zij naar die smart city ontwikkeling kijken en hoe zij daaraan werken. En het is interessant om te kijken welke verschillen daartussen zitten. En die verschillen blijken ook best groot te zijn. Terwijl als je een smart city succesvol wil laten zijn, eigenlijk het verschil tussen wat burgers willen en wensen en wat die stedelijke organisatie aan het ontwikkelen is, dat het gat zo klein mogelijk is. Zeker het verschil in perspectieven tussen de burger en de steden lijkt me zeer interessant. Wat kwam er uit het onderzoek? Ja, in Nederland zag je eigenlijk vooral dat steden inzetten op mobiliteit en gezondheid, althans dat komt uit de interviews. Gezondheid dan voornamelijk in het langer gezond houden van mensen en gezonde leefstijl. Eigenlijk zie je dat niet resoneren bij de antwoorden van de burgers. Dat kan onbekendheid zijn met de mogelijkheden en wat daaraan initiatieven is. Bij mobiliteit zie je wel een goede match. Daar zie je dat de verwachtingen van burgers en de initiatieven die genomen zijn met elkaar in evenwicht zijn. Waar burgers meer verwachten eigenlijk is energietransitie, afvalmanagement en ja, eigenlijk alles rondom sustainability. Naast die uitdaging zijn er nog meer uitdagingen die daarbij komen kijken? Eigenlijk zie je dat aangegeven wordt dat leiderschap en met name politiek leiderschap en een gezamenlijke visie in de stad op het ontwikkelen van een smart city als een uitdaging wordt ervaren. In de technologie zie je eigenlijk dat de kennis van de technologieën, wat je daarmee kan en welke gevaren en kansen erin zitten, zowel bij burgers als ambtenaren, als een uitdaging wordt ervaren. De financiering wordt vaak als een belangrijke uitdaging gezien. Hoe doe je dat nou precies? En ook in relatie tot ja, hoe meet je nou de opbrengsten? En een hele belangrijke, dat is eigenlijk hoe laat je die quadruple helix goed functioneren. Dus hoe laat je de stad, hoe kan die samen met de universiteiten, onderzoekslaboratoria, het bedrijfsleven, start-ups, maar ook de burger in een actieve rol, dus niet als degene die het allemaal ondergaat, maar die juist betrokken is bij de oplossingen, hoe krijg je dat goed voor elkaar? Dat is een belangrijke uitdaging ook die genoemd wordt. En valt er nog iets specifieks op wat betreft Nederland? Ja, geheel in lijn met onze volksaard uiteraard is de bereidheid om te betalen voor voorzieningen het laagste bijna van allemaal. Alleen de Zweden zitten nog lager. 27% van de Nederlanders is bereid om te betalen voor voorzieningen. Gemiddeld zit dat boven de 40%, bijvoorbeeld in de landen in Zuid-Europa, Verenigde Staten. Dus daar zie je dat we echte Nederlanders zijn. Wauw, dat is een groot verschil. Dat is zeker een groot verschil. En zijn er nog praktijkvoorbeelden van smart city initiatieven die op de huidige COVID-situatie inspelen? Ja, je ziet in een aantal steden hebben ze city command centers in ontwikkeling of al staan. En dat een city command center is eigenlijk digitaal beheer van de openbare ruimte. Dus alle signalen uit de stad die binnenkomen vanuit sensoren, microfoons en camera's worden bij elkaar gebracht en van daaruit kun je reageren. En in deze steden hebben ze dat heel snel gebruikt en ingezet om te kijken waar is het nou heel erg druk in de stad. En kunnen we via crowd management zorgen dat mensen zich wat beter door de stad verspreiden en minder dicht op elkaar zitten. En zijn we binnen Capgemini in Nederland ook bezig op het gebied van smart cities? Ja, we doen een aantal verschillende opdrachten. Een van de opdrachten waar we op dit moment aan werken is met de G40 kijken hoe ze onderling beter de samenwerking kunnen vormgeven, zodat oplossingen die zij bedenken en ontwikkelen in de verschillende steden sneller met elkaar kunnen delen, sneller kunnen schalen daardoor. En dat is belangrijk, want we hebben in Nederland een behoorlijke opgave qua bouwen, qua milieu, qua mobiliteit. Om maar een paar onderwerpen te noemen, er is natuurlijk ook nog het sociaal domein waar je aan kan denken. Hoe sneller die oplossingen ontwikkeld worden met elkaar, maar ook gedeeld worden door deze steden met elkaar, des te sneller we ook die oplossingen werkend kunnen hebben en dus ook eerder resultaten kunnen boeken op het gebied van sustainability, et cetera. En is er nog specifiek advies opgenomen in het rapport? Ja, natuurlijk hebben we een aantal aanbevelingen opgenomen om de implementatie te versnellen en te verbeteren, om succesvoller te worden. Wij adviseren wel om te vertrekken vanuit sustainability, om die lange termijn doelen op sustainability zo snel mogelijk te kunnen realiseren. En het tweede is om de match tussen wat burgers verwachten
En ook hoe ze daaraan willen bijdragen en wat de stad kan realiseren om dat zoveel mogelijk met elkaar te matchen om zo snelheid te krijgen. En natuurlijk staan er nog een aantal aanbevelingen in, maar daarvoor adviseer ik je om het rapport even helemaal te lezen. Hans, bedankt. Wil je meer over weten? Klik dan vooral op de link hieronder.